Kacke! Ja, ich weiß. Ik vind het wel sneu dat mij dit nu na zoveel succes op het Vrijthof moet gebeuren. Dat ik zo door Szymanski en zijn handlangers in de boeien geslagen word. En ik moet erbij zeggen, ik ben volledig drogenvrij. Oké, gelukkig. Altijd, ik sport elke dag en doe dat heel vaak. En ik heb altijd mijn best gedaan en ik doneer aan het goede doel. Dan moeten de mensen thuis wel niet denken wat mij nu overkomt. Ik werd jetzt in Knast geschmissen. Was is denn passiert, Het is niet wat jullie denken. Ik hou nog steeds van jullie allemaal. Stuur maar een kaart naar mijn moeder met kerstmis. Dat ten aanzien van heel Nederland. Wat moeten de mensen die al mijn platen gekocht hebben wel niet denken. Ik kan geen hand voor mijn ogen drukken op dit moment. Ik had me deze dag toch wel een beetje anders voorgesteld, moet ik eerlijk zeggen. Ik stond vanmorgen vroeg blij gemutst op. En ik voelde me al een beetje Limburger worden. En nu heb ik iets aan het handje. We moeten weer naar buiten. Zelfs de politie weet zich geen raad met dit voorval. Sorry meisjes, ik ben me van geen kwaad bewust. Ik ben ook maar een mens. Je hebt zwijgrechten, houd je mond hè. Goedemiddag, Erik Jaspers. Ik ben Ramona Batta, advocaat, deurwaarder. Ik ben Ramona Batta, de deurwaarder. Nooit van gehoord. Alle Jezus! En ik ben hier vandaag, de 11e van de maand november 2013, ten verzoeke van het Wiekertribunaal, gevestigd in Wijk Maastricht, heb ik, Ramona Batta, deurwaarder in Maastricht, opgeroepen Erik Jaspers. Op zondag, de 24e van de maand november 2013, in de namiddag om 2 uur, in persoon te verschijnen ter zitting van het Wiekertribunaal. Rechtsprekend en daan te houden in het gerechtsgebouw van het Wiekertribunaal aan de Green, oftewel de Platte Zaal. Met de aanzegging zijn zwoerwakende argumenten naar diepgaand onderzoek verkregen in het circuit van woerheden, haatwoerheden, roddel, achterklap en identiteitswisselingen. Het Wiekertribunaal zich verplicht ziet om Erik Jaspers op te roepen ter zitting. Om daar zijn duipzeil te lichten en hem de gelegenheid kan worden gegeven om in het openbaar te verklaren wie het allemaal zo is gekomen. Er ligt dan een aanklacht voor van liefst 4 punten. Te weten, aanklacht 1, valsheid in verschijning, oftewel het plegen van identiteitsfraude en heiligschennis. Door verschijningen zowel te insceneren als te suggereren. Daarbij binnen en buiten de geëigende tijd met doen aan maskerades die wel en niet in het teken stonden van genoemde strafbaar feiten. Het wetboek van strafrecht, maar ook het auteurswet zien in het gedrag. Want opzettelijk gebruik maken van uitstralingen van iemand anders, daarvan moesten de gevangenis in of krijgt een boete die hier duur is. Het tweede punt, het op slinkse manier handelen bij zaken rond gebruik en betraaien van etablissementen zonder vergunning of toestemming van bevoegd gezag. Ook hij het wetboek van strafrecht en wellicht is dat te zwoer, maar het gaat over de manier waarop gehandeld wordt. Het derde punt, het schuld zien aan onrust op de tribune bij MVV door met opzet een vurk aan te steken en een roeiwitte staart als kroonjuweel en de openbare orde en veiligheid op het spul te zitten. Hij zal een APV-instelling worden gebracht. Als laatste punt, punt 4 van de aanklacht, de schijn wekken tot het hebben van bepaalde ambities en voor het moermaken daarvan weeg te bewandelen die ruiken naar verdichting van verzinsels. Ook hij geldt het strafrecht dat erop toeziet tot misleiding van het publiek of in een bepaalde... Daarom zal het hof van het tribunaal erop toezien tot de
flink de ketel geschoten wordt en tot op een passende manier rechtgetrokken wordt wat krom is gebleken. Waarbij het volk van Maastricht zal aangeven wat woer en niet oerliekend. Tevens heb ik gerechtsdeurwaarder op de datum vermeld verzoek van het Wiekertribunaal aan de gedaagde aangezag tot verzet tegen deze oproep geen enkele zin heeft en zonder nut is, kunt ze dus ook beter laten. En B, als de opgerepene toch meent dit te moeten plegen, de rechterlijke macht hem zal piezelen. De kosten van dit exploot zijn voor mij gerechtsdeurwaarder. Is getekend Ramona Batta. Dat heb je toch gehoord wat daar gezegd is geworden? Dat is goed, dan moest je op de zwijgrecht beroepen, Erik. Du sollst niks sagen. Niks zeggen. Alsof ik een cadeautje in mijn handen neem. Kom maar, dan hebben we veel met. Dat moet toch goed. We gaan ons prepareren. Hast du gekapiert wel? Gekapiert? Ook niet kapiert. Ik had ook de mens nog een tolk mogen hebben hier. Frau We willen Dürrwader, dat arrangeren. Frau Dürrwader, auch in Deutsche Erzählung. Die wordt nog geschikt. Deutsche Erzählung wird noch geschickt. Ja. Ik denk dat de dagvaarding nietig is. Ik Denk je dat dat ook? Nee, dat is Erik Jaspers, hè? Nee, de dagvaarding is nietig. Maar dan wel beroepen op mijn spreekplicht, maar ik denk dat hier een zwaar misverstand aan de hand is. En dat dit komt alle naar die zitting. Want ik vind dat ik hier een zwaar, hoe noemen ze dat op zijn Nederlands, in mijn kuif gepikt word. In mijn kuif getast. Dan moest je nu echt op de zwijgrecht gewoon beroepen. Wat gaat me dit smoesje nou weer kosten? Ik ben vandaag een staken eigenlijk. Hè? Ja, weer staken, hè. Voor een actie, hè. We doen het allemaal pro-deo, hè. En vanwege de bezuinigingen, hè. Op de advocatuur, op justitie. Dan ben jij nog wel vrienden voor het leven. Rodeo, ja, dat laat maar komen. Daar klopt helemaal niks van. Nee, dat klopt. Nee, ook niet. Zijn er Niks in de gewoon, wijste buiten. Nee. Frau Batta, ik ben een... Eigenlijk ben ik misschien nog wel vereerd. Ja. Dat zal misschien nog nooit iemand gezegd hebben, maar ik laat mij hier toch niet zomaar van al dit soort... MVV. Dat ken ik helemaal niet. Wat is dit? Iets met MVV. Schwimmverein. Ik denk het, Ook carnavalsverein. Maastrichter Vastelavond. Misschien zijn dat wel de mensen die zich elke week verkleden. Ja. Ik zal er Eigenlijk is zijn. het een Ik zal er zijn. Ja. Zullen we dan nu nog een biertje Ja, drinken? we gaan er zijn een Of pilsen. nu al de slechte afloop? Ja. Ja, kom maar. Hadden die handboeien uitgemaakt? Ja, dat is weer Oké. bekend. En met sieraden heb ik ook Vond ik nog. niet normaal. Ik denk dat wij ons de 24 november wel zullen zien. Dames, wij drinken een snapje, want ik ben daar klaar mee. Heb je vuur niet mee dan? Ja, we staan nu Rodeo. Tja, dames. Ik denk dat wij ons een tijdje niet meer zien. Maar ik zal jullie gedenken als ik in de knast zit. Maar ik beloof je, na de 24e is alles op. Ja, hier. Geen probleem, man. Club gewoon.